Om een deel van de bezoekers van Nijmegen Centrum te verleiden om buiten de spits te reizen, start de gemeente in samenwerking met het Huis voor de Binnenstad deze week de campagne Kom naar Nijmegen. De boodschap is om slim te reizen. Pak de bus of de fiets in plaats van de auto of reis op een ander tijdstip. Het plan is bedacht om de verkeerssituatie in het centrum van Nijmegen te verbeteren. Maar is dit ook echt nodig? Een knelpunt in de verkeerssituatie van Nijmegen zijn er op dit moment gelukkig niet. Die hadden we in het verleden wel. Op een gegeven moment is de oversteek, de extra Waalbrug erbij gekomen, waardoor op de singles bijvoorbeeld nu eigenlijk helemaal geen sprake meer is van files. Maar volgend jaar zal de Waalbrug in groot onderhoud gaan. En dat zal betekenen dat dat mogelijk wel wat drukte op de singles zal gaan geven. En daar moeten we dus ook op vooruit lopen. De parkeerdrukte is eigenlijk ook hetzelfde verhaal. Op dit moment is de capaciteit gelukkig voldoende in Nijmegen. Dat is in het verleden ook wel anders geweest. Dus daar hoeven we ook niet per se nu heel dringend maatregelen op te nemen. Maar ook daar vooruitkijkend, Nijmegen is een populaire binnenstad, dus het bezoek aan de stad neemt toe. Moeten we wel zorgen dat de stad ook goed bereikbaar blijft in de toekomst. Het plan wordt dus opgesteld. Dat houdt in dat bijvoorbeeld mensen worden verleid met een gratis kaartje om eens een keer de bus te proberen als ze dat niet gewend zijn. Maar bijvoorbeeld ook als ze straks wat later in het jaar al één keer in de stad zijn, dat ze verleid worden om wat langer in de stad te blijven doordat er een kortingstarief geldt of doordat er een actie met een ondernemer in de stad gemaakt wordt. We denken dat met name door die combinatie inzet dat het heel effectief kan zijn en dat we echt voorkomen dat we straks een paar moeilijke jaren krijgen, dat Nijmegen gewoon goed bereikbaar blijft.